In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met Emiel Stoffers, frontman van de Frieske rockband De Hoenekop. Hij neemt mij mee naar het Kolmenzwijg van zijn jeugd. Wie beziet je een speciaal hinnenhok Ja, ik ben echt emotioneel. Ja, echt. en hebben Biet op de zwemmer. Salves! Here in Northeast Ohio, back in 1803, James and Danny he found the old. Ik ben onderwijs naar Kolmenzwijg voor een visdij met Emiel Stoffers. De oprichter en zanger van de band De Hoenekop. We hebben opgeraad onder de steiger onder de zwemmer. En Emiel had hem goed taarret op een dij op het water. Hé jongen, wat het? Goeie! Goeiemorgen. Verdomme! Ik geloof dat ik de volle bier maar ja. Godverdomme. Nou, is maar even voetje. Prachtig. Goeiemorgen. Hey, jongen. Emiel. Dit begint al lekker, hè net? We gaan een visje. Ja. Ja, dat ben ik. Geef we echt visje? Ja. Achter de snoeken mooi. Oh, ik denk we gaan gewoon lekker op boord bier drinken, maar. Ah, dat doen we ondertussen. Oh, ik dacht dat het iets weer dat als het visje is, dan gist even het weer voor het zo even bier drinken. Ja, ze zeggen ook wel, hè, spotviskers die aan slecht huwelijk. Maar net de volle praat. Nee, kom op. Inpakken Ja, en dan geven we water op. We gaan. Dan laten we wat koude sapjes meisje wel. Zeker. Nou, let's go. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Dan we gaan gewoon naar de snoeken. Oh, als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Zij is het al. Oh, lekker even dit, joh. Heerlijk. Let it rain, let it pour, let it rain a whole lot more, 'cause I got them deep river blues. Emiel en ik varen de zwemmer op, richting Kolmer oud ziel. We gaan te visjen op snoek. Het zwiert waterraafdier met zo'n 100 scherpe tosken. En visje op snoek wordt dier met speciaal aas. Dit is de aas, nepvisje, kunstaas. Zo. En hier, ja, dit is... Hoe groot wat die vis geworden is vangst, joh? Ik vind dit al groot. Ik hoop 100 meter. Ja. We smeten hem een stuk achter de boot. Ja. En deze zetten we in de steun. Er moet even wat kouds bij, hoor net. Zo, jongen. Tja, Dat op een maar goede vangst. peer dikke vette luie snoeken vangen mij. 'Cause I got them deep river blues. En wilt we visje terug het Frieske loon varen, gaan ik weer om naar Emiel zijn bennetiert in Kolmenzwijg. Een dregetiert uit zijn libben. Them deep river blues. Nou Emiel, dan varen we op een zwemmer. Dat was het best wel wat ondenken, hè, op dit gebied. Ja, dus in principe vlakbij ben ik opgegroeid. Hè. Als de heel aan de land nu geest hierachter, dan kom je bij Kolmenzwijg. En daar ben ik opgegroeid. En de zwemmer, daar zwommen we altijd in. Hè. Dus bij de Westerijn erin hebben. Maar toen zei je, ik ben hier opgegroeid, maar volgens mij wist je ook bennen. Ja, misschien schaamde je er wat voor, maar wist je bennen in Greensloon, hè? Nee, dat kan ik me niet voor. Koek ik niet van. Nee, koek ik Koek niet niet van. verkiezen. Nee. Hoe bist je eerst uit de lonen kwam? Ja, ik ben op mijn 14 het lichtpunt te lanen komen. Lichtpunt, dat is een gereformeerde instelling. Eigenlijk een opvanghuis voor mensen met problemen. Ja, we zijn ook wat op de vlucht. Hoe dat zo? Nou, dat wie ook, dat is hij die mocht lieken graag bier als ik, maar die worden er net zo gezellig van als ik. Zeg maar. Dus zo ben we daar bedarren. En toen later ben ik gewoon in Riekjeswenning kwam daar en toen kwam ze uit er weer bij. En toen kwam ze uit er weer bij wij, kwam ze uit er weer bij. Dus dat wie altijd, wel spannend. Als ben, dan weet je net beter dan dat het zo is. En later denk je weer om van, wat heren, waarom moest het al je samen? Maar ja, ik bedoel, ik ken maar weinig mensen die nooit problemen op hun paard horen. En vanaf mijn jeugd koert alleen nog maar de goede kant op. Wie hel je de angel in om op een bijzonder plak uit Emiel zijn puberjaren onloon te gaan? Dit is een en al nostalgie. In Westergeest stiert het oude hinnenhok dat er de muziek ontduts en met zijn vrienden Wout en David zijn eerste band vormen. Wat vind je ervan? Die hebben we te wijzen.
Ja, dat is echt heel nuur. Ja. Ja. Treed er heel in? Poeh, ik denk dat ik in 96 hier voor de laatst ben. Ja, hè? Ja. Nou jong, jij is het. Ja, Jij is al hier begonnen? Ja, je begon met een glansrijke muziekcarrière hè, in dit hokje. Machtig. Dat hier die mensen voor u ter beschikking stelt om muziek te maken. En dat wil mooi. Die mensen in zo'n band, hè. En elke zaterdag mogen we weer zo'n volle herriemeidje als we horen. Hoe is dat om hier weer te staan? Ja, Wat vind je ervan? nou ja, ik werd er zuur een beetje, ja. Ik werd er zuur wat emotioneel. Ja. Ja, ja. Je koert dat al jaren, hè? Ja, en hier is het al eerlijk wat begonnen. Dit had ik misschien ik wel warm meer. Nou, en je weet veilig. Snapst? Ja. Ja, dan gongt je vaak in, wie dit een ik beetje ben een heel uitvlucht. prettig. Ja, zeker weten. Ja. Ja. Nee, ik ben echt emotioneel. Ja, echt. En die maat die wennen hier, de kamer staan bij hem, maar nou, ja, muziek maakt je weer ook wat. Ja, en ze die hun memes laten verstaan, is toch? Ja, ik het nog moeilijk maken. Ja. Ja. Dat het nog zo vol mij met dwaarschoen. Ja, nou, je stem had het meer betekenis dan dat ik dacht hier voordat we kwamen. Ja. Ja, zeker weten. Dream dus toen al van een carrière in de muziek. Ja, ik dreamde er wel van, maar ik had nooit gedacht dat het mogelijk was. Want ik weet er net heel goed in. Ik kan net zo goed zongen, ik kan net zo goed gitaar spelen. Dus dan denk ik gelijk van, ja, we doen het voor de hobby. En dat is voor de rest van het leven, van ons leven blijft het hobby. En ik vind het echt mooi dat we doen dit als jonkjes. Het komt vanuit uzelf. Dus er weer net een volwassene die tegen u zei, je moet nou repeteren of doe maar nou op de piano spelen, doe maar dit, doe maar dat. Nee, we doen dat zelf, want we wonen dat. En dat is het mooie ervan. He's crawling his way to that fix for the day. Won't stop him, he's bent to be fed. He's the low heathen kind. Die litten het hinnenhok en Westergeest efter huis en viskje en varen verder op de zwemmer. Nou, en van Kolmersweer best naar jou het verhoezen, hè? Ja. Hoe wie dat? Van het platteland of het dorp zomaar zat te zezen naar de stad daar. Toen ik zoontje toen ben ik het huis uitgegaan. En toen ben ik op mezelf heen gegaan in Ljouwert. En toen zou ik studeren. Dus ik kan studie vaststellen. Maar... Iedere kamer bij de thuis. Pizza doos en zo. Ja, pizza doos en bier en blauwerij. En dat weer. Dus daar ga ik toen dus een jaar hier ben ik de hennen gaan. Op een gegeven moment ga ik naar die eens met hennen. En, maar toen ging ik wel in de gaten van ik moet nog wel zien dat ik moet wel iets met mijn leven. Want anders dan ging ik aan bergafwaarts. Toen zei ik een campagne voor de scheepsbouw. Je toekomst ligt in het water. Dat is de slogan. Nou, Dat past er mooi bij hoe stoel levert. ja, dus toen ben ik naar een Iependijk gegaan en toen kwam ik op die scheepswerf en toen zei ik dat alle jaren wist. Hoor, die man had in blauw overal, zo'n losje en met dikke hammers en nou, ik denk dit is krijg wat voor mij. Nee, dat wie meer redding, jongen. Maar ik hoor dus, als ze zijn van, doe maar Jelverson, maar hierin stappen, dan wie ik daar gewoon. Maak het niet uit, al hier ik tot 12 uur zitten soepen, dan stapte ik dan met een dikke kater met om Jelverson op die bus. Ik wie er altijd. Hoenekop wie de grootste grap ooit. Waarom? Omdat het weer helemaal net mijn idee, omdat vond ik in leven of zo. Ik vond het gewoon grappig. Ik vond gewoon, hè, de willen die we hier op een werkvlieger in de skatesbouw, die collega's onderwandelen. En dat we elke dag stand-up comedy aan de koffietafel is, toch? Dat we echt lachen. En ik dacht, had ik die verhalen van die koffietafel gewoon, die verhalen van het werk, had ik daar noemen zo in schreeuwen. Ja, dat ik gewoon lachen wist, hoor. En nou ja, toen ben we daarmee begonnen. En toen bleek in één keer dat iedereen, dat mooi voor iedereen in Friesland, dat gelijk. En nou ken ik dus uiteindelijk terug die muziek, ken ik daar van leven wist, hoor. Dus daarom zeg ik altijd, de Hoenekop is mijn beste grap ooit. Ja, bliksem. Weet hij Miel? Hou wel wat? Blindig. Dit is het beste. Ja, wist het zeker? Ja, dat is dus die engeltap bewegen. Ja. Zo, dit is een flinke snoek, hè? Oh jongen, machtig. Dat is echt sterk, hè? Dat is een beste knaap, hé.
Poeh, dit is de eerste keer dat ik mij ben dat er een visvang is. Wat deel hé. Zo'n vis! Machtig zien, jong. Knoer van de snoek, hè? Wat een mooi beestje. Machtig mooi. Hey. Ja, hier dan wat voor. Een grote snoeken. Ik ging nooit toch dat we hier om wat vangen zoeken. Jongen. Zet hem even om. Oh, machtig. Het weer mooi. Sorry dat je nou te laat bent van die afspraken. Dit bevalt me wel, dit visje. Ik wil vaker te vissen. En na een slagge visdag op de zwemmer kan Emiel deze dag maar op één wijze afsluiten. Ja, let maar hem zien. Maar een ongriezelijke plons. Hatsa! Je zwemt aan de snoek meer. Na je weken in Biet. Siebrand van Haarsma Buma. Hier niet met mij, maar zien werken. Goeie.